midjes en jongens is er vaak achter de toetsen te vinden. Kees Bode, toetsenist van band De Kast. Maar zijn orengrote hobby is vogelsjin. Hij fietst haast alle jaar in op de website waarneming.nl. Die site bestaat het precies 20 jaar. Nou, dan kan ik invoeren 2 waren het er. En wat hij aan het doen is, fouragerend. Hij was aan het eten, dus dat stond er al. Nou, dan druk ik op bewaar. Nou, en dan kan ik naar de volgende soort. En aan het eind van de dag druk ik op upload. En dan staan ze mooi in mijn account van waarneming.nl. Bode had op de website al goed 28.000 meldingen dien. Gewoon dagen noteerde er meer dan 100 bisten. De Ezemarkeeg, net 4 van zijn huis, is een van zijn favoriete plakken. Ik heb ben wel eens 3 weken in het buitenland op vakantie geweest dat ik 60 soorten met moeite haalde. Ja, dat doe ik hier in een paar uurtjes. Dit is ook een van de beste gebieden van het Lauwersmeer. De rest van de natuur staat in sterk contrast met zijn leefde en werk in de muziek. Dat is rock'n'roll tegenover vogeltjesstilte. Na de optredens dan reed ik naar huis toe en dan zet ik wat vogelgeluidjes op en ging dat studeren onderweg. Ja, mooi aan vogels kijken is natuurlijk dat je het kan altijd en overal doen. Je staat op, je kijkt naar buiten, het eerste wat je ziet is een vogel. Ja. Dus het blijft gewoon leuk. Voor eerst liep het waarneming.nl na die 20 jaar nog net op te houden. Maar mocht dat eer gebeuren, dan had Bode gelukkig alle vogels en bisten ook nog in een Excel-bestandje staan.